Nou Jan, dat klonk mooi. Geweldig, eerlijk is eerlijk. Goed. Vond zich dat goed? Ik heb gisteren nog nooit geen verstand van gehad. Van muziek? Ja, ook toch heeft ze geen verstand van. Wat een kermis, wat een lawaai. Ik mag dan geen verstand van muziek hebben, hè Jan. Maar dat is toch zo doof is. Dat ze nog niet eens eens gehuurd is. Dat lawaai, dat een echte kermis wordt. Jongen. Och, dat heeft ik in al die onneuzeligheid nog niet eens meegekregen. Ja, de kermis in de dorp. Zeg, wist je dat er vroeger de voorzitter, ongeveer tot 1944, dat een voorzitter geen voorzitter was? Zeg Peer, wie noemden ze vroeger een voorzitter? Wie van jullie is vroeger voorzitter geweest? Nee, wie hoort een voorzitter vroeger? Die noemen ze, kijk, ik huur, ja, ik weet niet hoe oud als ik beschraam, maar nee, dat was goed. Vroeger noemden ze een voorzitter en een president, dat klopt. En ja, ik zal er nog in de vragen. Schraar, ik kom even, ja, Schraar is aan de ene kant doof, dus ik moet hier even dan even. Schraar. Ja. En een dirigent dan? Oei. Een Directeur. Verdomme. Ja, dat was voor gezegd. Maar inderdaad. Die doet niet mee voor de punten. En een dirigent, dat noemen ze inderdaad vroeger een directeur. Dat zal Rob leuk vinden achter de coulissen. Hè? Die meneer de directeur. Ja. Ja, in een aparte kleedkamer heeft alles. Een jacuzzi achter stond, ja, dat ziet je dan niet. Maar dat is een aparte kleedkamer van die dirigenten. Nee, vroeger, ja, Velde heeft eigenlijk in een ganse bestaan heeft hij al een haat-liefde verhouding met de Maas gehad. Vroeger in de zomer, ja eigenlijk nog steeds, ging ze lekker het puurtje baaien aan de Maas op den Diek. En daar ging ze lekker heer of dan ging ze met de hond wandelen, ging ze even heer. Maar in de winter is het eigenlijk precies andersom. Dan komt die Maas rustig bij in de hoeskamer. Steeds op aantal hoeriger en hoeriger. Nou, dat waren pas overstruimingen. Ja, als het zo vol zout, dan was het echt vol. Hè? Een verstruiming? Een verstruiming? Waar heeft het nou weer over? Welke verstruiming moet je bedoelen? Van 1926, denk ik. Ja, ik kan ook zien van 1993 zeggen. Ja, of die van 1994. En anders bedoelt het misschien wel alle drie de verstruimingen van de vorige eeuw tegelijk. Ach, wat mag het doen? De verstruiming is altijd hetzelfde, Jan. Oh ja? Ja, jong. Dan zit er te veel water in de Maas. Dat gaat dan met een rotvaart erdoor. Dat gaat over het kantje neer. En alles wat leger ligt, dat kriegt naar de buurt. Ja, dat is niet leuk. Dat is niet leuk, nee. Maar het heeft ook zijn goede kanten. Wie in een goede kant? Vergeet het maar. De Maas gaat er toch aan allebei de kanten over heer. En de mensen die daar wonen, die hebben er grote elend van. Ja, dat is wel zo. Maar met een verstruiming komt er wel wat los in de gemeenschap, bij de mensen. De kracht en de saamhorigheid, die komt dan op dat Maaswater bovendrijven. Dat is waar. Iedereen staat voor iedereen klaar. Jong, oud, bekende, vreemde, het maakt allemaal niks uit. Nee. En dan doen ze... Maar er is ook één ding vind ik dan toch nog wel jammer. Wat is er jammer? Dat ze elkaar met 3 keer in de 100 jaar kunnen helpen. Ja, de watersnoert, wat een ellende dat allemaal meebrengt. Het volgende stuk wordt ook door de drumband uit Velde gespeeld. Het komt uit de revue van de jaar 2000. Het stuk Het, de helden van Velde, met als subtitel De Watersnoert. En om een beetje het gevul van de watersnoert in dit stuk mee te krijgen, het de heer Jos Stoffels uit Torren dat stuk hergecomponeerd en door een drumbandversie van gemaakt. En dat bestaat eigenlijk uit 3 delen. Het eerste gedeelte, daar is de Maas nog rustig kabbelend en is er eigenlijk nog niet zoveel aan de hand. Een Maas zoals we die op de zomers, lekker op een zondagmorgen of zondagmiddag in de zomer, door langs loopt en de Maas die doet wat er moet doen.
gewoon lekker aan zich voorbij trekken. Maar ja, langzaam maar zeker met zo'n watersnoet. Het water begint te stijgen, te stijgen, te stijgen. En ja, het wordt kritisch. Het wordt kritisch. De dieken weer verzwoord en alles. En uiteindelijk wordt zelfs de noodtoestand uitgeroepen. Want het begint toch wel kritiek te weren. In het tweede gedeelte dan begint het dorp zich al een beetje te verzamelen. Mensen moeten helpen. De mensen moeten druige vuit blijven halen. Dus iedereen pakt wat doen. Iedereen pakt wat aan. En iedereen doet gewoon mee. Dus de saamhorigheid in het dorp wordt steeds groter en groter. Mensen die zitten in de kelt, in de regen. En die proberen allemaal hun steentje bij te dragen. Het water boete de deur te houden. Zal die ik het houden? Zal die ik het begeven? Door de samenwerking, ja, dan gaat het toch uiteindelijk de winst op het water. En in het derde lesgedeelte van de Helden van Velde, de watersnoet, dan wordt de winst eigenlijk op de rivier wordt gevierd. Iedereen is uitgeloten. We hebben het allemaal gered. En zo kan ze zien dat door middel van samenwerken, een gans dorp dat samenwerkt, dat zien de grootste helden die ze kan vinden. En hierachter stonden ze, de drumband van Velde, watersnoet, Helden van Velde.
En dan zien we nog niet eens op de helft. Ja, meneer Tans, u moet dat denk ik wel herkennen, dit stuk. Want dit is in de Maaspoort gespeeld tijdens het slotconcert van de gemeente Artsenvelde. Groot concert in de Maaspoort. Daar kent je het misschien ook van herkennen. Toen is dat ook heel goed uitgepakt in de Maaspoort. En ja, meneer Tans, dat is de oude burgemeester, misschien degene die hem achteraan niet kunnen zien. Dat is de meneer met die witte horie vooraan. Dat is een oude burgemeester. Hartelijk welkom, leuk dat u er bent. Ja, dat niet allemaal ellende is, maar dat er ook leuke dingen in velden gebeuren. Ja, dat is ook altijd zo. Ik heb namelijk een schoon elders, die wonen in Beuningen. En Beuningen, dat is een klein plaatsje ergens rondom Nijmegen. En mijn schoonmoeder, die komt elke maandag op die 2 jongen van ons passen. Ja, die komt dus elke keer vanuit Nijmegen heen naar Velden toe. En dat doet hij met lijn 83, want dat is makkelijk. Stap ze Nijmegen in, stap ze Velden uit bij de frietent en dan is er. Ja, dat is heel makkelijk. Ja, eigenlijk is een beetje, ja, vanuit Nijmegen is net de andere kant op, hè. Ja, dat is bij Texacast voor. Dat klopt. Ja, heel scherp. Maar, ja, die verbinding die loopt er al zo erg lang. En eerst waren het, nou is het Veolia, vroeger wat Hermes, Zuidooster hebben we geloof ik nog een keer gehad. Maar nog wiet of vuur. Ja, ik heb hem hier bij me. Misschien dat je hem al herkend had. Dat was een tram. En ja, die tram die liep er heel vroeger al zo over de Rijksweg, een beetje veel bouten voorbij. En dat was een hele fijne tramverbinding. Met diezelfde route. Ja. We kunnen wel blij zien met een tram dat de heet door velden loopt. Ja, dat kunnen we zeker. Zien we tenminste wat een hoop show heeft. Ja, en als we eens met de fanfare route willen gaan, ergens anders gewoon weer spelen, bijvoorbeeld in Arsen of in Lom. Bestig van de pot gerukt. Wie gaat er nou toch in godsnaam in Arsen muziek maken? Dat gaat. Weet ze Jan, gaan dan naar Lom. Met die 2 is dat dan wat groter. Oh ja. Ja, of naar de stad, gaan we van de ponywegen voor de parade. En dan gaan we naar het stadhuis, gaan we bij de burgemeester koffie drinken. Zeg, vulde je hier dan in een bluts, ja? Trek pikken die van de stad dus ook nog in. Nou, dan moeten die van Gooienhoezen komen, dat zeg ik tegen. Nou, die mijnen zich wel in een dieken door, maar die zijn ook blij dat ze alleen kunnen pissen. En trouwens, wij zijn altijd door u uitgemaakt als boeren. Nou, en boeren en gardeneers, dat gaat toch nooit samen, hè? Nee, maar, Jacques, met een tram gaat het toch vlotter. Stel je eens voor dat we op moederdag nou eens met een tram naar Albertushof gingen en van daaruit in processie naar het kapelke van Genu. Dat scheelt ons toch wel een hoop loopwerk. Ja, en dan hoeft een boer, waar we altijd neven komen, ook niet meer zo te greken over dat getrommel en die herrie en dat ze koe geen melk meer geven. Maar We gingen toch eigenlijk niet altijd alleen met een tram of te voet, hè? Ik weet toch ook nog wel dat we wel eens met een boerenpaard zijn geweest. en met de trein naar Hinsbeck. Naar Hinsbeck met een trein? Dat zegt me niks. Nee, Daar kan ik me gar niks meer van herinneren. dat geloof ik direct. Want toen bist toen ook wel beestig onder de trein gekomen. Maar ja, als ik dan toch zoveel weet, kent zich dat liedje van den oude tram ook nog? Nee, ik kan niet zingen. Oh, nou, dat ging zo. Den tram, de goeie tram, de trots van de Maasbuurt. Dat stok vernuut, dat is nou weg, dat is toch ongehuurd. Hij piepte en hij zuchtte, hij kuumde en hij keukte. Hij was mij nimmer wat hij woei. En dan stond hij eindelijk stil.
Dat stinken stolmen stokvernuis, dat kwam van Gennep heen. En door het bevriende velden voeren ze Venlo in. Die trokken de neus dan op voor die boeren door in de stad. Toch hebben ze door jaren er fieten van gehad. Ik kan zo nog wel even doorgaan, Jan, maar ik geloof dat die toch hier onderdoor willen gaan. En ik zie Animo weer opkomen met wat wie haalde wieselijk uit zijn mond.
Dames en heren, Animo, onder begeleiding van de heer Antoine Versleijen. Ja, die tram heeft ongeveer een kleine 30 jaar door velden heen getuft. Tot ongeveer tot en met de oorlog en tijdens de oorlog is die tram ermee gestopt. En in 1946 hebben ze heel netjes het spoor langzaam maar zeker opgeruimd en weggehaald. En er is eigenlijk nou niks meer van terug te vinden op de mooie foto's die we toen net voorbij zijn gekomen. Nou. Maar ja, die tram die is toch wel heel veel gebruikt. Want zelfs vanuit de Voort pakten ze de tram om naar de kerk te komen. Die kerk die in 1920 eigenlijk te klein wordt voor Velden. Want Velden die groeiden en groeiden en groeiden. En er waren eigenlijk veel te weinig plaats in de kerk om iedereen een plaats te geven. Dus er waren besloten van, er moet een nieuwe kerk komen. Maar ja, een nieuwe kerk, dat kost een hoop knuip. Dat kost een hoop geld. Dus er moest aardig wat gecollecteerd worden. En er moest aardig wat gespaard worden. En iedereen in Velden heeft letterlijk echt zijn steentje bijgedragen om aan die nieuwe kerk te gaan voldoen. Uiteindelijk is in 1933 is het begonnen met de bouw van de nieuwe kerk. En op 15 juli 1934, haalt me even ten goede of dat precies de goede dag is, maar volgens mij waren het ergens rond 15 juli 1934, onder begeleiding natuurlijk van de fanfare, is de kerk ingezegend in Velden. Het nummer You Raise Me Up, wat Animo zo meteen gaat zingen, dat zou je ook kunnen kennen van het Venlose vertaalde nummer van Frans Pollux. Ik kom zo naar huis. Ik kom naar huis van Frans Pollux. Dat is de Venlose vertaling. Maar we gaan nou luisteren nog You Raise Me Up, gezongen door Animo.